Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de stroom goedkoper wordt door de windmolens. Zoals bekend, en dat kon iedereen op Curaçao zien, was gisteren de laatste transport voor de windturbines naar Coral Tabak. Er stond opnieuw een aantal mensen langs de straat om te zien hoe de laatste onderdelen naar Coral Tabak werden vervoerd. Het gaat om een hele operatie en dan ook een hele grote investering. Dat zei Neisa Isenia, de directeur van Aqualectra. Het gaat om een investering van 150 miljoen gulden, exclusief de batterijen die nog moeten komen. En die batterijen kosten $25 miljoen. Het is een enorm project, maar het moet heel veel opleveren. Begin september zal de eerste kilowattuur worden opgewekt, omdat de eerste turbine dan begint te werken. Tegen het eind van het jaar zullen alle 5 turbines functioneren. En dat betekent, dat is de bedoeling, dat de kosten voor stroom, die we allemaal betalen, naar beneden gaat. Dus dankzij die windturbines moet het goedkoper worden, de elektriciteit van Aqualectra. Het is nog een heel traject en we zullen het u verder op de hoogte houden van de ontwikkelingen. Opnieuw kritiek op Sylvania en die komt van Giselle McWilliam van de MAN. Ze verwijt de minister dat hij voor onzekerheid heeft verzorgd. Eerst kregen de belastingbetalers te horen dat ze een belasting voor 2017 kwijtgescholden zou worden. Later trok de minister dat weer terug en dat zorgt voor onzekerheid, aldus Giselle McWilliam. Ze vindt deze situatie onaanvaardbaar in het kader van het vertrouwen dat burgers moeten hebben in de beslissingen en het handelen van de bestuurders. Opmerkelijk is wel dat de oppositie had gevraagd aan de minister waarom die belasting zou hebben kwijtgeschelden. Toen hij eenmaal aangaf dat dat niet het geval was, het gaat om het beleid van de Belastingdienst, is er volgens McWilliam onzekerheid ontstaan. Het is de vraag of minister Sylvania hier op korte termijn nog op zal reageren. João Genaro informeert Staten, de 4e parlementariër van de PNP. Ik bedoel geen volgorde, maar er waren er 4, nu zijn er nog 3. João Genaro heeft een brief gestuurd aan het parlement waarin ze heeft gezegd dat ze niet meer lid is van de fractie van PNP, maar dat ze verder gaat als onafhankelijk statenlid. Verdere toelichting ontbreekt in de brief. Geen Engels of papiamento op de biljetten. Dat is kritiek die gekomen is vanuit de partij Trabalpa Curaçao van Reynolds Calmes. In dit geval heeft de medewerker van de partij, Daiveni Horensis, een brief gestuurd waarin ze het betreurt dat er geen papiaments of Engels te zien is op de nieuwe bankbiljetten van de Caribische gulden. Zoals bekend zijn dat de talen van Curaçao en Sint Maarten, maar in plaats daarvan wordt er alleen Nederlands geschreven op de biljetten en ze vindt dat een gemiste kans. Ook de leider, Reynolds Calmes, liet zich eerder uit dat hij betreurt dat er alleen maar voor Nederlands is gekozen bij deze 2 bankbiljetten die worden gebruikt voor Curaçao en Sint Maarten. Inspectie reageert op het ziekenhuis, op het CMC. Het gaat om de klacht van het CMC dat meer en meer specialisten niet willen werken voor het ziekenhuis vanwege de in hun ogen te lage salariëring. Dat heeft te maken met de normering van de topinkomens. Dat is een wet van de overheid om ervoor te zorgen dat mensen in diensten als het ziekenhuis geen al te hoge salarissen hebben. Maar volgens het ministerie van Milieu en Natuur is het niet waar dat er heel veel medisch specialisten zijn vertrokken. Volgens de inspectie heeft het merendeel van de mensen, van de specialisten die niet meer werken voor het CMC, andere oorzaken. Daarover is ook een hele brief verstuurd die de inspectie aan de minister heeft laten sturen en die nu ook met de pers is gedeeld. Discriminatie van studenten. Volgens een onderzoek van de Vrije Universiteit Amsterdam en WeConnect voeren Antilliaanse studenten buiten de Randstad minder een verbinding met hun omgeving en worden ze ook vaker gediscrimineerd. Derwin Lynch, docent aan de Vrije Universiteit Amsterdam, legt uit in een interview aan Marcozani Willems in Nederland hoe dat komt en waar dat onderzoek precies op gebaseerd is. Volgens hem is het in ieder geval zo dat meer studenten buiten de Randstad zich ongemakkelijk voelen in hun omgeving en ook gediscrimineerd voelen.
Kaya Kaya Festival weer geslaagd. Heel veel mensen bezochten afgelopen zaterdagavond Otrabanda. In de week ervoor was er al een Art Week, maar afgelopen zaterdag was het Kaya Kaya Festival. En dat was ook dit jaar weer een groot feest. Er waren verschillende live optredens, maar er was vooral een gezellige sfeer, muurschilderingen, eten en drinken en optredens van onder meer icons. Op Facebook spreekt de organisatie van weer een geweldige editie van Kaya Kaya. En ze zijn de bewoners van de wijk dankbaar voor het verwelkomen van iedereen in Otrabanda om samen een straatfeest te vieren. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Het nieuwe bankbiljet, de nieuwe munten, daar is al veel over gesproken. En wij spraken er ook over met betrokkenen van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Mevrouw Leila Matroos, die laat weten dat wat haar betreft er een hele mooie presentatie heeft plaatsgevonden. Maar dat het ook van belang is dat de nieuwe munt, de nieuwe biljetten, zorgen voor meer vertrouwen in de economie. Waarom is dat vertrouwen belangrijk? Nou, dat vertrouwen is belangrijk. Kijk, wij zijn verantwoordelijk voor een efficiënte en effectieve betalingssysteem binnen de Monetaire Unie. Als er heel veel vervalste bankbiljetten zijn, dan gaat men twijfelen aan de zekerheid van je bankbiljetten. En dadelijk ook hebben we altijd uitgelegd dat over een tijdje gaan onze aantal bankbiljetten ook opraken, omdat we niet meer kunnen bestellen bij de eerdere vendors van onze bankbiljetten. Dus dan gaat het eigenlijk staken in het betalingsverkeer. Dus die twee belangrijke dingen, dat je nou veel betere security features, maar ook de aanwezigheid van voldoende cash en munten, die twee dingen bepalen de zekerheid in je munt en in je bankbiljet. Ik vraag het ook over vertrouwen, want vertrouwen is belangrijk. Hè? Economie is voor een belangrijk deel natuurlijk afhankelijk van vertrouwen. En dat is voor Curaçao en Sint Maarten belangrijk, dat niemand twijfels heeft, zeg maar. Ja, dat klopt. En tot daarom onze projectteam die aan dit project heeft gewerkt, die heeft ervoor gezorgd dat we gewoon de vooraanstaande vendors in de wereld hebben gecontracteerd om ons hierbij te begeleiden. Dus hele gerenommeerde bedrijven waarop we kunnen vertrouwen dat we een heel goed product hebben geleverd. Een goed product en een mooi product? Yes. Wat vindt u de mooiste van de bankbiljetten? Nou, ik heb een voorkeur. Ik vind die Seahorse met onze brug, Emma-brug, die is mijn favoriet. En we spraken ook met manager Elvin Francisco over het traject, wat er nu gaat gebeuren. Hij legt uit wat de plannen zijn van de Centrale Bank om de mensen beter op de hoogte te brengen van de nieuwe biljetten. Dat is onder meer belangrijk bij mensen die een visuele beperking hebben, maar ook om te voorkomen dat mocht dit nieuwe biljet worden vervalst, mensen meteen doorhebben dat ze te maken hebben met een vervalsing. Het publiek is nu bekend met het thema, maar ook met de ontwerpen van de bankbiljetten en munten. En nu moeten we namelijk de fasen doorlopen om tot de daadwerkelijke introductie van de Caribische gulden te komen. Ja. Welke fase hebben we nu over? Ten eerste
publiek moet sowieso bekend, meer bekend worden gemaakt met de bankbiljetten en de munten. Bekend in de zin dat ze moeten weten, oké, waarop ze moeten letten om vast te stellen of een bankbiljet of munt authentiek is. Dat is één. En ten tweede, zeker voor wat betreft bedrijven en ook mensen die problemen hebben met hun gezicht, dus dat ze het niet goed kunnen zien. Die mensen moeten ook geïnstrueerd worden. Dat ze weten welk geld zij in hun hand hebben. Dat ze weten inderdaad op een gegeven moment of ze namelijk een bankbiljet van 10 of 100 gulden in hun handen hebben gekregen. Maar ook voor wat betreft munten. Dus we zullen namelijk een informatiesessie organiseren voor die mensen. Zowel voor het publiek algemeen, maar ook specifiek voor bepaalde groepen, dat is één. Ten tweede is het zo dat bedrijven ook hun systemen moeten gaan aanpassen. Voornamelijk voor wat betreft ATM's, maar ook betaal- en verkoopautomaten. Die moeten ook hun systemen gaan aanpassen om zodoende die systemen, of beter gezegd die machines, gebruiksklaar te maken voor de Caribische gulden. Wij zullen de komende periode ook die bedrijven en banken voorzien van de bankbiljetten en munten, zodat ze hun systemen kunnen aanpassen. Die bedrijven moeten dan zelf beslissen of ze namelijk hun machines zullen aanpassen voor of na de introductie. Waarom zeg je dat? Kijk, hiermee is het zo dat bij de introductie van de Caribische gulden is er namelijk een co-circulatieperiode van 3 maanden. Ja, dat je met beide kunt betalen. Je kunt dan inderdaad met beide valutas betalen, zowel Antilliaanse gulden als Caribische gulden. In die periode kunnen bedrijven ook beslissen, weet je wat, we zullen hun systemen in die periode gaan aanpassen en niet daarvoor. Dus op een gegeven moment, de keuze is aan hun, maar we zullen ervoor zorgen dat ze namelijk die bankbiljetten en munten krijgen. En dan gaan we naar Nederland, want Caribische studenten zijn daar warm welkom geheten in Amsterdam. Er vond een bijeenkomst plaats van studenten uit Curaçao, Aruba, Bonaire en Sint Maarten. Er waren speciale gasten als gevolmachtigde ministers van Curaçao en Aruba. En er waren natuurlijk naast de studenten veel activiteiten en ze kregen vooral een warm welkom. En Marco Zani Willems in Nederland heeft beelden gemaakt van deze bijeenkomst, waarop te zien is dat de studenten het waarderen dat ze in het mooie stadhuis van Amsterdam worden ontvangen. Dan gaan we naar Brazilië, want daar zijn nogal wat bosbranden die woeden in een uitgedroogd Zuidoost-Brazilië. Dat gebeurde afgelopen vrijdag en het hele weekend lang waren er enorme bosbranden in de dichtstbevolkte staat van Brazilië, São Paulo. Dat leidde tot alarmen van het hoogste niveau in 30 steden en de hemel van de hoofdstad vulde zich met rook. De regering van São Paulo stelde vrijdagavond al een crisiskabinet in om het werk van de bestrijding van de vlammen te coördineren. Het is een enorme crisis en het heeft ook te maken met de hoge temperaturen. Lage luchtvochtigheid en temperaturen boven de 35 graden Celsius verergeren de brandomstandigheden en daarmee blijft de brand bestaan. Er wordt hard aan gewerkt om deze tegen te gaan. We houden u op de hoogte en dat doen we morgen weer. Ik hoop dat u er dan weer bent. Wij zijn er in ieder geval. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.